Paul van Dyk debuteerde in 2018 met de bondel Famke van Snieën, dat er in 2022 de Douwe Tamminga-prijs verkregen had. Soks zet vanzelfs de lat te heeg van zijn tweede bondel en dat is Spiegelrenner die dit hier uitkomen is. Het is net zo dat de schrouwer in de tussentijd stilzitten had, want hij had tal van bennenboeken geschreven. Daarmee wil ik vanzelfs net zeggen dat een schrouwer net stilzitten mag. Maar laat me nou beginnen met een vers wat te lezen en dat is dan de titelvers Spiegelrenner. Spiegelrenner. Uit de drokte waai in een verlem moment steen ik voor de spiegel. Groenig het beeld, muziek helien onregelmatig, de beeltenis net mijzelfs. In de spiegel waard het verliezen om, glimket een jonkje, stekt een haan uit, hij die al mijn simmers ken, jaagt mij nou eens aan. Ik en het jonkje steen zonder te bewegen. Ik lees de haan op het doorzichtige oervlak. Wie wikselje en beginnen opnieuw. Dit vers is geschreven voor het project Weer Spiegelje. Rondom in Friesland hing je gedichten in horecagelegenheden. Je zullen dat grif wel een keer zien hebben. En dit vers zei al een heel soort over de bondel in mijn optiek. De introspectie, het beeld van die zelfs wel of net herkennen en ook de confrontatie met het verliezen. Of dat nou wel of net positief is. In andere versen zit dat meer, maar ik wil in dit vers en dat is dat magisch realisme. Dat zit ook al aardig in de vorige bondel van Paul van Dyk, maar nu in deze tweede bondel zeker ook. Dus je zoen haar zes kennen dat het wat een signatuur is van Paul van Dyk. Maar ik wil dan nog een vers van lezen dat er nog wat meer in zit. Moerting. Oningen denken en harda moertje in een skimmer. Ik schrik als ik die sjoch. Die hier, die jas. In een rjochterline rennen we op een noorta. Er is geen op stritten, enkelt gozen. Kreekjend als oude dwarren die het iepen zwaaien. Bij het trage waaien van een wien. Mijn koude lippen in die wang. Doorwroost mijn hand warm. Ik ziek je om wudden, maar do bist mi voor. Een paar zin, neert oer die ziek wezen. Onder de klinkerts viel ik het skaat bewegen. Even hier wie net meer bij de stritten. Maak het tijd geen reservatie om voort. Ik al liek het hier wat te eindigen. Ik denk dan wel, kan gewoon een kreekje en kan skaat onder de klinkerts bewegen. Maar dan wil ik nog wat vertellen over de opbouw. De bondel is met 24 versen net een hele tjokke bondel. En die 24 versen binnen dan weer onderverdeeld in 6 schriften. En er binnen daarom heb ik 2 schriften bij die maar 2 gedichten hebben. Maar er zit vanzelfs een bepaald idee achter en dat vind ik ook altijd een hele aardige exercitie om dan te zien van nou wat is nou het idee, want het moet toch wel een bepaalde geering achter zitten. En meestal kom ik daar net heel uit en nou ja, dat vind ik ook heel net slim. Maar bij de bondel van Paul van Dyk hier ik het idee dat het eigenlijk wat, nou ja, super wat te bot geerhong al hier, dat het eigenlijk wat te makkelijk weer, dat het te bot waderen weer thematisch gezien. En daarmee eigenlijk wel een beetje diepgang en mysterie daar toch verlengingen is. Kintsugi voor een diggelbast. Een man, de eigen vrij van twirren en eeuwige simmers in het hier, brengt mij naar de kamer. Een extra nest met diggels als vernielde sterren. Van onbeslipte nachten, steenblom en splinters aaskieën. Fragmenten van mijn te gruzele het, in 1000 stikken oer de vlier. Ik maatje mijn oerhemd los, toon hem het scanchere het. Hij krijgt zijn ark, strikt alles met een kwasten en gouden liem te plak. Het is net direct heegdravende lyriek die het van Dyk schreeuwt, maar het is ook net zo dat het vervalt in makkelijke riemelerij. Hij schreeuwt over het scanchere wezen dat zijn jedere bondel Famke van Snieën ook blikken van die. Van mijn gevoel schimmerde dat, en dat is vanzelfs ook heel logisch, terug in deze bondel. Het kreeg het neer naar de oerhaan. De dichter wol,
of mat in alle gevallen verder. En daar is dan de zee die mannig vers zijn intrede docht. Het zeewater dat skien het zeewater dat uitwisket, het zeewater dat die onspielen liet. Hommes trouvé. Op naar het huis ons zee stap ik in een oorlibben. Diep mi naai wien lis als een spoor van breekrom achter me. Ik oefen je in verliezen. Als een misselijke Jonasvisk, in voor in spuig ik ze uit. Zie, dit mi bememkje volle del in het zon. Ik doch de door van het zeehoes iepen. Ren troch de zachte hoed van zon naar het geduldige wetter dat mi mijn sterke jerms optilt door de tijd. In afwachting, om letter onder naaieljacht troch mi als jutter weer voen te worden. Droe zie, dit mi naai wiene voorbij. Daarmee is het motto aan het begin van het boek van Albert Camus Osa toepasselijk. En ik zal het net in het Frans voorlezen, want ik ben eens meer van de Germaanse taal, maar het betekent ook zo wat als, zo ga ik me vertellen litten. En ik citeer je, midden in de winter ontdek ik dat er een onoverwinnelijke simmer in me schoelt. En dat is een mooi moment om dit besprek mee te eindigen, zodat jou naar je lokale boekwinkel kunnen voor de nieuwe Paul van Dijk.